Na de olie-industrie is de textielindustrie de meest vervuilende industrie ter wereld. We kopen steeds meer kleding, we dragen het veel korter en we gooien het veel sneller weg. De afgelopen twee decennia hebben modefabrikanten enorme stappen gezet om de textielindustrie veel duurzamer te maken. Maar helaas hebben we nog steeds te kampen met problemen zoals slechte arbeidsomstandigheden, vervuiling en bergen textielafval. Aan ons nu de kans om de industrie radicaal te transformeren en een nieuw licht op mode te laten schijnen. Het Circular Fashion Lab van Wageningen University & Research doet onderzoek naar het creëren van een circulaire productieketen van grondstof tot consument. We doen dat onder andere samen met partners zoals de University of the Arts Artes en sommige van die projecten zijn te zien op deze tentoonstelling in Arnhem State of Fashion. Enerzijds kijken we naar veelgebruikte materialen zoals katoen en hoe we die beter kunnen recyclen in ons huidige systeem. Anderzijds ontwikkelen we nieuwe materialen die gecomposteerd kunnen worden, zoals bijvoorbeeld paddenstoelenleer en fruitleer. Parallel onderzoeken we gedragsverandering bij consumenten. Hoe kunnen we mensen bewuster maken van de waarde van hun kleding, ook nadat ze erop uitgekeken zijn? En wat is de kans dat ze over een paar jaar een jasje van fruitleer kopen? Daarnaast doen we onderzoek naar nieuwe bedrijfsmodellen. Want hoe brengen we al die nieuwe materialen eigenlijk op de markt? En gaan we in de toekomst vaker kleding huren, lenen of leasen? We brengen spelers uit de industrie samen om elkaar echt als partner te zien en problemen op systeemniveau aan te kunnen pakken. Mijn droom is dat ons onderzoek leidt tot doeltreffende innovaties en start-ups die in samenwerking met de grote modemerken opgeschaald kunnen worden en daarmee tot een daadwerkelijke verandering leiden. Wat mij betreft dragen we over 10 jaar kleding die we zelf hebben ontworpen en vervolgens zelf laten groeien of 3D-printen. Die op maat gemaakt kan worden middels een bodyscan en vervolgens in de groenbak kan. De technologie is er voor een groot deel al. Het is nu echt een kwestie van samen duurzaam de toekomst co-creëren. Mijn naam is Kim Poldner en ik ben onderzoeker bij Wageningen University & Research.